Er moet gauw perspectief komen voor de horecasector, want een treddenpad van de zaken stiet op omvallen. Dat blijkt uit de nieuwste cijfers van de Koninklijke Horeca. Om te vregen van de drege situatie van ondernemers, hoe lang het horecaboen joet in Dokkum een grote poster om een burgemeester en wethouder van wat is Friesland. Als zaken nog volle langer dicht blijven matten, vallen in kwatten een soort bedrogen om. Voor heel veel leden is de situatie momenteel heel erg nijpend, want de buffers raken op. En het seizoen is voorbij, dus we draaien eigenlijk met de kerst hebben we altijd de extra buffers die we weer maken. Maar je merkt dat de reserves gewoon opgaan. Wat de horecasector vooral stekt is het verlet van perspectief. Er is nog geen duidelijke datum wanneer de horeca weer riepen kan. Gewoon leden nu de regio liet al weten dat ze op korte termijn wissigheid gaan willen van het kabinet. Oors gaan ze uit haarzelfs weer riepen. Die geluiden zijn er ook. Die zijn er bij leden. Die willen ook actie en die willen ook op 17 januari over. Dus we zijn er wel mee bezig. En we zijn nu bij onze leden aan het inventariseren door middel van een enquête wat ze willen. Maar de meeste leden zeggen op dit moment ja, we willen 17 januari weer open. We moeten los. We willen draaien. De gemeente zit er op dit stuit wat tussenin. Het kabinet bepaalt de coronamaatregels en de ondernemers gaan ze uit te vieren. Wethouder Jelle Boerema libbet mij met de horecazaken. Bij de gemeente komen een soort meldingen binnen van zaken die te dreig gaan. Nou, je merkt nu dat inderdaad heel veel gelegenheden ontzettend moeilijk hebben. Een paar maanden geleden was het nog zo, ach, we zingen het nog wel uit. Maar dit duurt echt te lang. De klappen komen nu en ja, dat is heel erg zorgelijk. Want die toeristische sector, die horecasector is voor onze regio zo belangrijk. Die ontvangen de gasten op een fantastische manier. Dat zijn onze ambassadeurs, het zijn de visitekaartjes van de regio. Ja, die wil je behouden. Om dat voor elkaar te krijgen zit de gemeente een soort om tafel met ondernemers. Hoewel er op financieel gebied, nevens de wethouder, net een soort stiepe mogelijk is, wordt er wel naar oren help voor de horecajongen. En dan denken we bijvoorbeeld aan het openstellen van de terrassen. Dat de terrassen gewoon mogen uitbreiden. We zagen in Dokkum afgelopen jaar terrasboten. Nou, die regeling willen we eigenlijk ook voor 2021 verlengen. En dan gewoon niet voor een aantal maanden, maar gewoon het hele toeristische seizoen. Op die manier proberen we toch wat het verlies in omzet te compenseren. De skeer inhelje is nog net zo makkelijk, denkt de Koninklijke Horeca. Na je weekend hoopt het boen op goed nieuws uit de passenconferentie van het kabinet. Want dat de horeca dicht is, wielst orenwinkels wol iepen binnen, dat vinden gewoon horeca-ondernemers net uit te lezen. Het gevoel bij onze leden is op dit moment dat ze het niet eerlijk vinden. Het eerlijke speelveld is weg. Horeca dicht, winkels open, bouwmarkt vol. Dus dat is het gevoel. De uitkomst zou wezen dat we met kerst open mogen. Maar wij gaan ervan uit dat we niet met kerst open mogen. Voor ons zou het ideaal zijn dat we zo met kerst nog een goede maand kunnen draaien. Zodat we weer buffers op kunnen bouwen voor het voorjaar.